Carrie, jou ga ik nog even bijhouden, Ja. want we gaan een kleine FC de Kampioenen-reunie doen, met gedacht. Waar is hier de houten lepel? Voorzitter, ik denk niet dat wij er een hebben. Nou, voor de keer dat er dan iets belangrijks is, dan heeft meneer het niet. Die wapens gaan mislukken en ons kerk zal allemaal uw fout zijn. Nou. Zeg maar, ik heb thuis nog een houten lepel. Ik zal... Ja, dat zal veel te lang duren. Kom, laten we gewoon maar proberen met een gewone lepel. Kom maar graag niet klagen, hè, Oscar. Meng het deeg. Ah, en giet het in het ingevette wafelijzer. Mag de deeg? Nee, de mix. Je moet er hem van de eerste keer diep in steken. Ja. Zo. Ja. Oscar, is dat ijzer ingevet? Ja, het is bijna klaar. Aan de binnenkant, Oscar. Ja. Nee, dat is goed. Komt in orde. En ze zitten hier gewoon bij mij, Oscar en Balthazar Boma, oftewel Marijn de Valk en Carrie Goossens. Ja, 2 jonge goden, zei je net zelf al. Hè, Dat toch? wil zeggen, Ja. je houdt voor jou persoonlijk. Hè? Ja. Dat zijn zijn woorden, hè? Ja, ik Maar weet buiten een paar, ik vind toch als je dus ziet, zo mijn kale knikker, zijn snor, buiten een paar kilo's meer allebei, is er toch niet zoveel Nog geen haar veranderd En al, een hè? paar grijze haartjes. Ja. Ja. Veel Kijk, grijze kijken jullie haar. daar wel met plezier op terug? En ja, jij bent nog altijd een beetje een kampioen, dus op zich... Ik wel, ja. maar hoe is die sfeer? Heb je dat gemist al die jaren? Ik heb hem bijvoorbeeld? gewist, uiteraard. Ja? Jacques ook, moet ik eerlijk zeggen. Ja. Ja. Onze eerste cast was een fantastische groep. De mensen die in de plaats gekomen zijn, evenzeer. Maar ik heb hem gemist, ja. Ja. Nu, wat ik mij altijd heb afgevraagd, Marijn, dat accent dat Balthazar Boma had, heb je dat zelf toegevoegd aan het typetje of hebben ze jou gezegd van je moet zo spreken? Ik weet dat nog aan wie dat omdat je was aan, Ja? aan die voetballer, hè, aan Van Anderlecht geweest, die zo een beetje praat. Maar dat dus de dingen van Imst. Nee, niet Van Imst, de verdediger daar, die mee commentaar soms geeft. Dat zei je, Eigenlijk heb ik mijn accent gehaald bij, want ik was met een gutturale Ja, aan het ja. spreken, maar als Oost-Vlaming in de proefopname zag ik te veel Romain de Koning daarin. Gens, minaar acteur. Oké. En ik had Carlo Gept, en dat is een van de stichters ja, van VTM. van VTM, horen praten op een persconferentie. En die man die kwam dus uit het Brusselse. En ik hoorde zijn accent en ik dacht, een Brusselaar is eigenlijk nog nooit op televisie geweest. Zwaar. Ja. Behalve in de collega's Baconfoy. Ja. Maar die was dan meer een beetje gebroken Vlaams. Hè. Maar dames en heren, hartelijk welkom. Dus afgesloten Ja, deus, de de verstopte gutturale deus, ja. En ik had hem. Ja, Carlo fantastisch. Gept is En het. dat is gebleven al Ja. 21 seizoenen lang, als ik het goed heb. Ja. Die film, gaat er die gaat er komen? Zijn jullie al Wel, eindelijk is de kogel door de kerk en zijn we zeker dat we hebben die periode al een paar jaar vrijgehouden. Altijd bang afwachten, komt het of komt het niet. Want ja, je moet toch leven, dat moet is brood waar. op de plank komen. Absoluut. Maar uiteindelijk gaat hij hier komen. Zijn jullie al begonnen met repeteren? Of hebben Ja, jullie al een we script? zijn nu volop aan het repeteren, wat eigenlijk weinig gebeurt voor een film. Ja. Maar we doen het zeer professioneel met onze laatste regisseur van de laatste 10 jaar, Ja. Johan Gevers. Johan. En het zijn dus eigenlijk ook mensen die doortrokken waren van de kampioenen. Anneke Zwartenbroeks Ja. schrijft mee aan het scenario. Hek Leemans, onze striptekenaar. En dan Bart Koreman en Johan Gevers. Ja. En ze hebben een heel plezant scenario geschreven. Ja. Met mogelijkheden in om plezante beelden te maken. En komt Oscar terug? Nee. Dat is spijtig. Hè. Nee, Als ze het zouden vragen, zou je het doen? Ik zou het zeker doen. Zeker voor de film. Ik vind trouwens dat alle personages die ooit iets betekend hebben in de kampioenen op een of andere manier toch even zouden moeten verschijnen. ja, Al is het maar een kleine cameo bij manier van spreken. Maar er is even sprake geweest in een bepaalde fase van de scenario's dat Oscar er even in kwam, maar dat is dan terug weggedempt. Dus Maar ik vind het wel een beetje als spannend. mensen nu kijken, laat Oscar terugkomen, want we zijn allemaal fan. We gaan een Facebookgroep oprichten. Oscar terug bij FC de Kampioenen. Goed, Marijn, je bent hier natuurlijk ook nog om een andere reden, want je speelt binnenkort mee in een nieuwe show van Piet Piraat. Ja. We zijn al tijdens de kerstvakantie hebben we die al in Nederland gespeeld. En nu vanaf
tijdens de paasvakantie komen we hier in Vlaanderen. Ja, en welke rol heb je op je genomen? Wel, ik heb de rol van kapitein IJsbaard. Oké. Dat is dus eigenlijk een kapitein die in zijn kasteel woont en een baard heeft tot op zijn voeten. Ja, hier zien we hem, hè. Hier zien we hem bezig. Ah ja, dat Voilà, is fantastisch. niet dat er beelden van bestonden. Ja, Dat is hem. Ja. Ah, bij TV Limburg bestaan er altijd beelden. Hè. Ja. Ja. En een leuke rol om te spelen? Ja, natuurlijk. Ik wou nog eens voor kinderen spelen. Ik heb dat vroeger in mijn opleiding met het Mechelse Miniatuurtheater, conservatoriumtijd, speelden wij alle dagen schoolvoorstellingen in Neerpelt, in Hasselt, overal in Vlaanderen. Was, En wat voor iemand is die kapitein IJsbaard? Wel, het is een man die eigenlijk niet kan lachen. Oei. En hij kan enkel lachen wanneer de schatkist die bij hem in het kasteel wordt gevonden, wanneer iemand die schatkist open krijgt. En Ja. dat is het verhaal eigenlijk. Oké, dus een heel spannend verhaal. 3 april komt de voorstelling trouwens naar Hasselt. In Hasselt, ja. En ik heb trouwens, daar moet ik heel even voor opstaan. Dat vergeet ik dan natuurlijk altijd, want ik mag namens Studio 100 ook nog van alles weggeven wat met Piet Piraat te maken heeft. Aha. Dat is dan het Piet Piraat zwaard wat in dat pakket zit. Natuurlijk ook een Piet Piraat vestje eigenlijk, zoals Piet Piraat eruit ziet. Dan ook nog voor over je schoenen te doen, voor de laarzen eigenlijk. En een hoed en alles. Dus een heel pakje van Piet Piraat, dat kunnen jullie winnen. En jullie kunnen ook een gezinsticket winnen om naar die show te gaan hier in Hasselt 3 april. En er zit ook een meet and greet aan verbonden. Dus als je wil meespelen, tvl.be, op doe meeklikken en zo maak je dan kans om Marijn de Valk in levende lijven aan het werk te zien als zijnde kapitein IJsbaard. Toch leuk om te doen, denk ik. Ja. Afzien is het wel. Toch? Van de warmte van het warm, pak? Of? Ja, en wat schminkwerk en wat plakwerk en zo meer. Maar gelukkig, ik word geëntoureerd door een hele sympathieke Kathleen, die mij dus verzorgt van ververs, zoals ze dat noemen. Frisse t-shirts tijdens de pauze. Ja. Voor de tweede voorstelling uiteraard ook en zo. Ik word in de watten gelegd. En de dagschotel hoort er natuurlijk ook bij. Nee, Nee? nee, het is veel te warm om alcohol te drinken onder dat warme Ja, pak. achteraf Het is gewoon, achteraf. maar zo zijn wij, Zo Carrie. zijn we. Uiteraard. Ah, bon. Nu, Carrie, je hebt ook zelf ooit meegespeeld in een Studio 100 productie bij K3. Ja, bij K3, ja, de Kattenprins Ja. heb ik meegedaan. Ja, ja. En had jij ook een serieuze rol? Of had je eerder dat was, de ik komiek? was de lakij, de hoofdlakij van het kasteel van de prins. Dat werd gespeeld door, hoe heet hem, Van de Stukken, Roel van de Stukken. Ja, cool, ja. En dat was ook afzien qua schmink en pruiken en kostuums en zo. En dat waren heel lange dagen, dat weet Ja. ik nog. Is het goed dat er een Studio 100 is opgestaan voor de kinderen? Ik vind- Dat zo'n bedrijf bestaat om... Ja, ik noem Studio 100 zo'n beetje de Walt Disney Ja. in Vlaanderen. Hè. Nederland en Duitsland komt eraan. Pas op, hoed af voor wat dat die mensen Ja. gepresteerd hebben. Ik heb, Gert Verhulst heeft eens gezegd in een debat op televisie van ja, iemand die zo nogal anti-Studio 100 was en die zei van, zeg het dus van ja, als wij het niet doen, dan zitten die hier vol met Mickey Mouse en Donald Ducks en zo en dan gaan al die centen naar Amerika. Ja. Ja, En nu hebben ze een eigen bedrijf in Vlaanderen dat toch een serieuze naam heeft gemaakt, dus ja, ik vind het we ook. kunnen dat eigenlijk alleen En maar doen. het is hard werken, pas op, Ja, ja, we het is leven in hard Vlaanderen. Men werken. moet altijd hard werken. Wij hebben voor de VRT ook hard gewerkt, zonder dat we daarvoor betaald werden. We leven Oei, in hebben Vlaanderen. jullie voor niks ja, gewerkt? bedoel, Ja, ja. Wij zijn in vergelijking met onze bekendheid, het zal je maar overkomen van 21 jaar de worst van Vlaanderen te zijn. Hij is eruit gestapt, niet om reden van. Nee. Er was een andere uitdaging. Lilia zei Marleen. Ja. Lilia Ja, nee, Marleen. maar ik zei ook van, ik ben vrij laat begonnen op 26, aan 29 pas afgestudeerd. En ik dacht toen van, ja mannen, ik krijg nu aanbiedingen, ik ga geen 20 jaar Oscar spelen, want ik moet nog een inhaalsbeweging doen, Ja. wat Marijn al Je had gedaan ook had een natuurlijk. emotionele band met Ja. de creatie van Lilia Marleen, Marleen, van het met de stukje. rol van Jeff, Ja, subliem ja. gespeeld Ja, heeft. hè. absoluut. En vandaar, en dat was dus toch wel... Ja, ik kon hem volgen. Hij zat bij mij 's morgens met zijn sigaretje nog aan het ontbijt, want we deden aan carpooling. Hè. En ik zie hem nog altijd zo, die sigaret zo bibberen. Maar aan, ik sta voor de beslissing van mijn leven. Wat moet ik doen? Maar dat was ook zo. Dat toen, is was waar, ook Carrie. zo, Ik heb dan ja. gezegd, Carrie, volg uw hart, jongen. Ik bedoel, Dat je gaat weg, weg uit een product wat toen topsucces bij de VRT Ja, dat was. is een toch zware zo, hè? Want beslissing. dat waren de gouden jaren van VTM en het enige programma toen, begin jaren 90, dat een beetje tegenpool gaf aan VTM, was toen de kampioenen. Ja. En daar ga je dan uit weg, dat was niet zo evident. Nee.